In het begin was de aarde woest en leeg. Duisternis hing over de diepte. Toen sprak God: er moet licht zijn. En er was licht. Het is goed om ons te verenigen rond de bron van ons leven. Om uit te kijken naar zijn aanwezigheid te midden van ons. We mogen bij hem zijn zoals we zijn. Met onze sterke kanten, maar ook met onze zwakheden. Aan hem vertrouwen we ons toe. Zend mij uw licht, uw steun om mij te leiden. Zend mij uw licht, uw steun om mij te leiden. Zend mij uw licht, uw steun om mij te leiden. Zend mij uw licht, uw steun om mij te leiden. Uw woord is een lamp voor mijn voeten, een licht op mijn pad. Uit de profeet Jesaja. Een stem roept: baan de Heer een weg in de steppen. Effen voor onze God een heirbaan in de woestijn. Elk dal moet gevuld, elke berg en heuvel geslecht worden. Alle oneffenheden moeten vlak, de rotsmassa's een vallei worden. En verschijnen zal de glorie van de Heer. En alle vlees zal daarvan getuige zijn. De mond van de Heer heeft het gezegd. Beklim de hoogste berg, gij Sion, vreugdebode. Verhef krachtig uw stem, Jeruzalem, vreugdegezant. Verkondig het luid, ken geen vrees. Roep tot de steden van Juda, uw God is op komst. Hoog verheft nu mijn ziel de Heer. Verrukt is mijn geest om God mijn verlosser. Zijn keus viel op zijn eenvoudige dienstmaagd. Van nu af prijst ieder geslacht mij zalig. Wonderbaar is het wat hij mij deed. De machtige, groot is zijn naam. Barmhartig is hij tot in lengte van dagen. Voor ieder die hem erkent. Hij doet zich gelden met krachtige arm. Vermetelen drijft hij uiteen. Machtigen haalt hij omlaag van hun troon. Eenvoudigen brengt hij tot aanzien. Behoeftigen schenkt hij overvloed. Maar rijken gaan heen met ledige handen. Hij trekt zich zijn dienaar Israël aan. Zijn milde erbarming indachtig. Zoals hij de vaderen heeft beloofd, voor Abraham en zijn geslacht voor altijd. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen.
bidden we vol vertrouwen tot Jezus, het licht der wereld. Heer, jouw licht straalt voor alle volkeren. Wees allen nabij met jouw licht en liefde die bezig zijn met opvoeden. Het opvoeden van de eigen kinderen, het opvoeden van de kinderen van anderen. Dat zij met veel warmte en liefde kinderen bij de hand mogen nemen op weg naar het ware geluk. Kom, Heer Jezus. Heer, in jou is alleen licht, geen duisternis. Schenk licht en warmte aan mensen die psychisch ziek zijn. Mensen die in een psychiatrisch centrum zijn opgenomen. Of degene die zware medicatie moeten nemen en zichzelf wat verloren zijn. Kom, Heer Jezus. Heer, laat het licht van jouw aanwezigheid ook onze duisternis verdrijven. Kom, Heer Jezus. Heer, jij heet alle overledenen welkom. Verblijd hen met het licht van jouw gelaat. Kom, Heer Jezus. Kom, Heer Jezus, kom tot ons vandaag en alle dagen van ons leven. Moge de Heer ons allen zegenen met zijn hoop, zijn licht en zijn leven.